Klaar voor een nieuw plopverhaal? Dit is Boodschap in een fles. Plop, Klus, Lui en Kwebbel wandelen langs de beek. Klusser de Klus, zegt Klus, daar drijft een fles. Klus wil de fles pakken, maar hij valt in het water. In de fles zit een briefje. Help, leest Plop, iemand heeft hulp nodig. De kabouters springen op de rug van een konijn en gaan op zoek. Heb jij hulp nodig? Vraagt Plop. Nee, kwaakt de eend. De zoektocht gaat verder. Heb jij hulp nodig? Vraagt Plop. De vis zwaait met zijn staart. Nee hoor. In de verte klinkt hulpgeroep. De kabouters gaan af op het geluid. Daar zit Smal. Ze huilt. Smaller de Smal, snikt ze. Smul en ik maakten een wandeling en toen trapte Smul in een val. Daarom stuurde Smal een boodschap in een fles. Smul zit vast boven in een boom. Klus klimt in de boom. De andere kabouters zoeken blaadjes en die leggen ze op een stapel. Klus maakt Smul los. Die valt naar beneden, recht in de stapel blaadjes. Dat is gelukkig goed afgelopen. Het konijn brengt de kabouters terug. Even later eten ze plopkoeken. Maar hun spannende avontuur zullen ze niet snel vergeten. Bedankt voor het luisteren en tot een volgende keer. Dag!